Steeds meer mensen besluiten om op vakantie te gaan in eigen land. En dat merken ze ook bij de logementen in Jannem. Ja, we hebben het op het moment in elk geval heel druk. De maand mei is helemaal bezet. Er is eigenlijk net een nacht meer oer. Het wie begin maart en toen ons die corona en het is een hele bijzondere golfbeweging geweest. Want toen hingen we best wel een grote boekingen in de agenda, maar die zijn er eigenlijk al hier uitgegaan. De meesten annuleren eigenlijk al hier, en vooral ook de oudere mensen. Nou, we gaan via de Airbnb's, er stonden al hier maatregelen op. Dat werd je onhouden kennen en dat proberen wij ook een beetje na te leven. Nou ja, er doen we eigenlijk niks met handschoentjes, maar we dragen nou handschoentjes. Als de gasten komen in het verliezen, dan ontvangen we ze. We gaan even maar naar binnen, dan we laten alles even zien. Nou zeggen we van tevoren even via de e-mail, via de contacten, zeggen we van de sleutel ligt op de tafel, je kan hem wel redden, daar ligt een instructie bij. En wij komen in de ring van de tijd dat je hem er zitten wel even deelt. Dan klap je even op het door. We gaan een meter achteruit staan en we vragen je even hoe is het? Is er wat? Nou ja, dan kunnen we dat met elkaar oplossen. Sinds de weekend draaien, nou weten we net hoe we het bij elkaar klauwen matten. Want de boekingen die elke uur dan piept mijn telefoontje en ja, de mensen willen alleen nog even voort er even op uit. De mensen krijgen in de gaten dat een vakantie in het buitenland dat er vaak net in zit dit hier. Die gewoon is heel groot. En dan was het er toch wel even uit. Het zijn vaak net hele lange vakanties, hele lange verblijven hier. Het is vaak van een dagstrijfjouwer, fietsen, wandelen. Bij mij in begin maart dat het koers een heel beroerd hier worden, maar het is helemaal omslaan. Ja, wij komen hier heel vaak zelfs. Ja, we zijn zelfs met alle kinderen en kleinkinderen hier al een paar keer geweest. Hadden we alle huisjes hier gehuurd. Ja, we vinden het een verrukkelijk oord, joh. Het is fantastisch. We komen zo geweldig tot rust. En onze kleinzoons ook, die vinden het fantastisch hier. Ja. Ja, nou we hadden het er net over. Het is ook iets magisch, deze plek. Hè? Daar heeft het kerkje natuurlijk van alles mee te maken. En de absolute rust, want er zijn geen auto's, hè? Want die moeten ze allemaal verderop parkeren. Ja, en de natuur, joh, het is zo fantastisch. Gisteravond zijn de kinderen nog eventjes om 9:30 gaan rollen over het gras. En jij ging kijken hoe de zon onderging en zo'n Ja, prachtig. Ja, Nevels zo boven mooi, de sloot en allemaal vogelgeluiden. Wat dat betreft is het een ideaal oord om tot rust te komen, hoor. Nou ja, dit is het kerkje van Jannem en misschien is dat eigenlijk nog wel het allerberoemdste van Jannem. Het is een heel oud kerkje, al 150. Mijn vrouw en ik en twee Amsterdamse dames die hier op het terp winnen, die zijn gastheer van dit kerkje. We krijgen hier toeristen, we krijgen wel eens groepen. Ja, we zijn hier in het kerkje en ik stond hier naast een sarcofaag. Dat is dus een doodskist, een stenen doodskist. En daar waren de wat rijkere mensen vroeger in begroeven. Mijn vrouw en ik, we vinden het wat luguber, vooral voor Lietse band. Maar we lezen zelfs nog wat schedels in. Holle schedels van mensen. Maar ik weet net dat die echt binnen of wat dan ik maar. Maar daar waren die verbroekt. Nou ja, en verder zijn er in dit kerkje allerlei oudere attributen. Mensen zijn zich wel bewust, net te volle contacten. We zitten niet machinaal in het vliegtuig, we zitten niet machinaal in de bus. Maar we kunnen wel even op het terp in Jannem zitten.